Ik zong vroeger ook al heel veel. Op feestjes treed ik altijd al op. En iemand kwam een keer naar mij toe en die zei, je moet je echt wat mee gaan doen. En eigenlijk is het toen zo opgekomen dat we een liedje gingen opnemen. En dat liedje heet dus Gewoon een Trucker. Het gaat over vrachtwagenchauffeur worden. Want Dick is niet alleen dol op zingen, maar ook op vrachtwagens. Voor het opnemen van de clip heeft Dick flink geoefend. Dat doet hij meestal bij zijn opa en oma. Hey jongen. Hey. Alles goed? En met jou? Zij hebben een hele grote kelder, een soort van eigen café. Daar komt regelmatig de hele familie luisteren naar zijn zangkunsten. Ook al ben ik nog zo klein. De clip Gewoon een Trucker is inmiddels al bijna 100.000 keer bekeken op YouTube. En Dick staat samen met Lil Kleine, Lady Gaga en andere grote popsterren in de hitlijst op Spotify. En dus kan deze 9-jarige niet meer onherkenbaar over straat. Ik word nu heel veel erkend. Ik was pas een keer in de winkel. Hey, daar heb je de zanger, zeggen ze. En ook op school kent inmiddels iedereen het nieuwste talent. Nou, op school bouwden ze allemaal handtekeningen. Ze zongen allemaal mee, ze hadden me allemaal een keertje geluisterd. En iedereen vond mijn nummer echt te gek. Voel je je al een beetje BN'er? Nee, dat niet. Je blijft gewoon normaal, ja. Met beide benen op de grond. Ja. De opa en oma van Dick kunnen het bijna niet geloven. Als je dan kijkt op YouTube met hoe vaak hij bekeken is. Ja, gewoon geweldig. Trots. Ja, trots. Zeker weten. Mijn droom is om zanger en vrachtwagenchauffeur te worden. En als je nou echt zou moeten kiezen, of zanger of vrachtwagenchauffeur? Ja, dan kies ik wel voor zin. Dan vind ik dat een tikje mooi. Gewoon een trucker.